Welkom in Waterzande, het nieuwste dorp van de gemeente Hulst. Er is ook een update over de deelfietsen die hier staan. Dus hier de deelfiets van Donkey Republic. Zijn ook terug te vinden aan Hulst busstation. En de havenfortparking, ook andere locaties in Oost-Vlaanderen terug te vinden op de kaart van Donkey Republic. Ook al bekend deze fietsen van in België. Je huurt zo'n fiets, kan vertrekken van Sint-Niklaas naar Hulst. Ga je ook doorfietsen naar dit punt. Maar dan ook wel interessant, kijk, er is hier nu een kaart, een duidelijk overzicht van Oost-Vlaanderen. Dus mijn locatie momenteel linksboven op 16 kilometer van Hulst. Dus de zone Walzoorden. En dan hier heb je Hulst, vlakbij de Belgische grens, 5 kilometer. Kan je dus de grens over, ook met die deelfietsen naar de Klingen. Hier staan fietsen aan de F411, ook aan de kerk in de Klingen, dus bijzonder goed. Dus een mooie presentatie, duidelijk en absoluut interessant om even langs hier te komen, want ik zeg, het is een pracht van de regio hier om te fietsen. Ik zal ook nog even de beelden tonen aan de locatie daar van de Baregoed. Dus hier Baregoed en vlak ernaast Berkpolder Strand.